Hebt u een digitale meter en een lokale productieinstallatie zoals een zonnepaneelinstallatie, dan wordt het heel belangrijk voor uw terugverdientijd te optimaliseren om zoveel mogelijk van de lokaal geproduceerde stroom zelf te verbruiken. Daarvoor kan u batterijsystemen plaatsen of verschillende oplossingen, maar hoe groot moet die batterij zijn of welke technologieën zijn het meeste geschikt? Daarvoor is eigenlijk de IluSmart app ontwikkeld. IluSmart app is eigenlijk een app die u gratis kan downloaden, zowel voor Android als voor iOS. En eigenlijk kan u daar een mandaat krijgen, vragen aan Fluvius, de netbeheerder, waar wij eigenlijk een rechtstreekse koppeling hebben met hun database. Zo kunnen wij de historische data binnenhalen van de digitale meter en kunnen we eigenlijk een analyse maken van op uw historisch profiel van hoe vaak injecteert u eigenlijk stroom en hoeveel stroom is dat en hoeveel verbruikt u. En aan de hand van die gegevens kunnen we eigenlijk gepersonaliseerde terugverdientijden en berekeningen maken specifiek voor uw profiel. En kunnen we dan ook het exacte advies geven, stel dat u een batterij wenst, hoe groot deze batterij moet zijn. Want dat is wel heel belangrijk voor de terugverdientijd. Dus download de IluSmart app, het is gratis en dan krijgt u eigenlijk gepersonaliseerd advies. Wij zeggen steeds, meten is weten.